Het Zeeuwse basisonderwijs heeft geld gekregen vanwege de corona-achterstanden. Maar veel scholen hebben geen idee wat ze ermee moeten doen. In principe wilden wij met die NPO-gelden natuurlijk gewoon meer leraren. Maar ja, zoals iedereen weet, die zijn er gewoon niet. En als ze niet opschieten, raken ze het geld weer kwijt. En verder in het Zeeuwse nieuws vandaag. Alle vluchtelingen deze week getest. En wie wil werken in de horeca? Goedenavond. Alle Zeeuwse basisscholen hebben extra geld gekregen om de achterstanden die door corona zijn opgelopen weg te werken. Maar omdat het geld maar 2 jaar beschikbaar is, kunnen scholen er geen grote veranderingen mee doorvoeren. Maar ja, wat doe je er dan wel mee? Per leerling krijgen de scholen €700. Maar lang niet alle Zeeuwse basisscholen hebben al een goede bestemming voor dat geld gevonden. Ik denk dat het voor een aantal scholen en schoolbesturen best wel lastig is om het allemaal goed weg te zetten, de middelen, en om ook te kunnen laten zien dat het ook echt wel een meerwaarde heeft gehad. Met als risico dat de scholen straks al dat geld weer moeten terugstorten. Maar de scholen zelf zien een nog groter gevaar. We moeten dat ook een beetje loslaten. We moeten vertrouwen op de professionaliteit van die medewerkers. Want als we ook nog die stress bij medewerkers leggen van nou, je moet ook nog zorgen dat je... Dan denk ik dat je ze dubbel belast en dat moeten we echt zien te voorkomen. Het mogen duidelijk zijn dat veel basisscholen nog steeds heel erg worstelen met een goede manier om die NPO-gelden te besteden. Maar hier bij de Nobelhorst hebben ze daar een creatieve oplossing voor gevonden in de vorm van talentateliers. Verspreid over het gebouw zitten kleine clubjes kinderen die allerlei activiteiten uitvoeren. Hier zijn we bij talentatelier cijfers en raadsels. Ze kunnen iets kiezen wat bij hun eigen talent ligt, iets wat hun leuk lijkt. En daar hebben ze dan gedurende 5-6 weken les in. En eigenlijk na elke vakantie wordt het weer een keer gewisseld. Dus dan kunnen kinderen opnieuw kiezen. We gaan nu naar atelier kinderboeken, groep 4, 5 en 6. Door gastlessen en de inzet van vrijwilligers worden de docenten ontlast. En die krijgen daardoor meer ruimte voor verdieping in de les en het inhalen van de achterstanden. Ja, ik heb bijvoorbeeld het talentatelier kunst en cultuur. En met mijn klas, dan zou ik maar 31 kinderen mogen gaan kleien of gaan tekenen. Maar nu door de talentateliers heb ik vanochtend had ik 9 kinderen en daarna 12 kinderen. Dus je kunt ook je lessen meer uitdiepen. Hier zijn we bij atelier pittige projecten. En je moet ook een beetje lef hebben, denk ik, om nieuwe dingen te willen proberen. Want ja, als je nooit iets probeert, dan weet je ook niet of het wat wordt. En lijntjes met andere mensen, met bedrijven, met verenigingen. Je hebt elkaar nodig. Een school is ook niet iets wat zomaar op zichzelf staat. Maar wij zijn ook gewoon onderdeel van de maatschappij. Dus haal die mensen naar je toe of nodig ze eens uit of ga eens in gesprek. Ik denk dat er heel veel kan. Hier zijn we bij techniek en wetenschap. Of andere scholen dit voorbeeld volgen is nog niet bekend. Maar één ding is duidelijk, ze moeten allemaal haast maken met het nuttig besteden van dat geld. Want ze hebben er maar 2 jaar de tijd voor. En voor je het weet zijn die 2 jaar voorbij en gaat het geld in rook op. Het is niet duidelijk hoe de corona-uitbraak in de vluchtelingennoodopvang in Goes heeft kunnen ontstaan. Dat heeft de locatiemanager vandaag gezegd. Gisteren werd bekend dat 49 asielzoekers positief getest zijn. We gaan naar verslaggever Niels Schuurbiers. Niels, wat gaan ze nu doen? Om verdere besmetting te voorkomen is de groep vluchtelingen gesplitst tussen de groep met corona en zonder corona. En die met corona zitten dus in quarantaine. En aanstaande woensdag worden alle mensen weer getest. En dan is de verwachting en ook de hoop dat het aantal besmette gevallen weer lager zal liggen. Vanaf gisteren worden er ook vluchtelingen opgevangen in Middelburg. Hoe gaat dat? Ja, voorlopig gaat dat heel voorspoedig. Kwam natuurlijk als een verrassing voor veel Middelburgers. Ik ben vandaag even de straat op gegaan in Douwendalen, een wijk in de buurt. En daar reageren mensen toch positief op de komst van de vluchtelingen. Nou, dat er noodopvang moet komen voor vluchtelingen, dat is een ding wat zeker is. Maar dat er ineens zoveel, ze zeggen iedere provincie 100, dat er dan hier 250 komen, dat vind ik wel een beetje veel. Ik hoorde dat de Zeeland al ook al vol zaten. Dus we moeten met z'n allen daar iets aan doen, dat voor elkaar komt. Het
Het is alleen wel droevig als je het zo ziet, al die kribbetjes zo naast elkaar. Maar ja, het is even niet anders dan, hè. Die mensen die zitten toch in een hele vervelende situatie. En ik vind het heel goed dat Middelburg plaats maakt voor hun. Staan we er toch eigenlijk als Zeeland en als Middelburg weer mooi gastvrij op, of niet? Ja, dat is zeker. Ze staan er heel gastvrij op. Dan hoop ik maar dat er geen moeilijkheden van komen. Naar verwachting wordt de noodopvanglocatie in Studio A58 in Middelburg een half jaar gebruikt. De 19-jarige Middelburger die vorig jaar op de kermis in Goes een beveiliger stak met een mes is veroordeeld tot 2 maanden cel. Ook moet hij het slachtoffer een schadevergoeding betalen van €3000. De man ontkent overigens dat hij de beveiliger heeft gestoken. In de 2 Zeeuwse ziekenhuizen liggen op dit moment 15 coronapatiënten. Vooral in het ADAZ is het aantal patiënten gestegen, van 4 vorige week naar 10 patiënten nu. 2 van de coronapatiënten in de Zeeuwse ziekenhuizen zijn overgeplaatst uit Rotterdam. De provincie wil het oester- en mosselrapen terugdringen. Nu mag je nog 10 kilo per persoon meenemen, maar na overleg met natuur-, visserij- en recreatieorganisaties wil de provincie dat terugbrengen tot een kwart. Er worden nu zoveel oesters en mosselen geraapt dat er minder overblijven voor vogels. De zeespiegel langs de Nederlandse kust kan sneller gaan stijgen dan verwacht. Daarvoor waarschuwt het KNMI. Als de uitstoot van broeikasgassen niet snel vermindert, kan de zeespiegelstijging oplopen tot 1,2 meter in het jaar 2100. En als de Zuidpool ook nog eens sneller smelt, dan kan de stijging rond de 2 meter uitkomen. 7 jaar geleden ging het KNMI nog uit van een stijging van maximaal 1 meter. Het lijkt na 1,5 jaar corona niet meer helemaal in ons systeem te zitten. Naar het theater gaan. De komende weken staan er 2 grote Zeeuwse voorstellingen op stapel, maar met de kaartverkoop wil het nog niet erg vlotten. Muziektheater Zeeland is nog druk aan het repeteren. Hun jubileumvoorstelling Michiel de Ruiter werd in 2020 1 week voor de première afgelast. Op 12 november gaan ze in de herkansing, met wat aanpassingen. We hebben een paar mensen moeten vervangen, omdat sommige leden die hadden besloten, vorig seizoen was het laatste seizoen voor mij. Of mensen die gaan studeren ergens in Nederland, ver weg, die niet meer terugkomen. Dat schaft natuurlijk weer de mogelijkheid aan nieuw jong talent in het gezelschap. Het personage van Michiel de Ruiter bleef hetzelfde en heeft volgens de speler zelfs aan kracht gewonnen. Het heeft eigenlijk meer of minder een beetje gerijpt. De oorlog ingesleurd, niet zijn mijn woorden waar. Ik denk die tijd die je dan nodig had, of had om uiteindelijk na 1,5 jaar dat toch te laten zien. Ik denk dat dat wel nuttig was. En we hebben nu genoeg tijd gehad om ernstig te kunnen repeteren. Dus niet even de soep opwarmen, maar gewoon terug er nieuw leven in te blazen. En dat is denk ik wel gelukt. Het Middelburgs Theater staat vlak voor de première van hun absurdistische sprookje Lang en Gelukkig. Hun voorstelling is compleet anders dan de eerste versie in 2020. Alle rollen zijn ook gewisseld. Ik bedoel, degene die voorheen Roodkapje speelde, die speelt nou Assepoester. Dus eigenlijk begin je gewoon helemaal weer van vooraf aan. De kerel niet. Ik zeg boe. Ik zeg ba. Hoogheid, pas op, u doet de prins pijn. Dat kan me helemaal niks schelen. En zo kreeg speler Willem van der End een dubbelrol op zijn bordje. En de eerste keer dat we het stuk speelden heb ik eermaal zonder boezem gespeeld. En ja, dat was eigenlijk heel logisch dat ik dat nu ook weer zou gaan doen. Maar ja, uiteindelijk ben ik heel wat anders gaan doen. Mijn moeder is zo streng. Ik schuit al 7 kleuren koninklijke piltjes als ik aan een bal denk. Iedereen staat natuurlijk te trappelen, wat we vorig jaar ook al deden. En ja, nu is het dan eindelijk zover. Dat is echt heel leuk. Maar deze tweede kans levert ook iets op. Ik denk dat het daar alleen maar beter van geworden is. En het is wel super fijn natuurlijk om nu gewoon weer los te mogen. Want ook dat wordt tijd voor iedereen. Volgens Zeeland Theaters zit er inmiddels wel weer een stijgende lijn in de kaartverkoop. Als ik zeg dat de horeca staat te springen om personeel en dat daar geen pasklare oplossing voor is, vertel ik niet nieuws. Maar ja, dat betekent niet dat iedereen dan maar op zijn handen kan gaan zitten. En dus wordt overal in Zeeland gewerkt aan slimme oplossingen.
Personeel werven via een filmpje in plaats van een schriftelijke vacature. Voor restaurant De Zeeuwse Hemel in Zierikzee was dit een voor de hand liggende keuze om out of the box werknemers te zoeken. Ja, beelden zeggen vaak meer dan 1000 woorden. Hè? Je voelt daarbij, je ziet de sfeer, je proeft de sfeer, je ziet de mensen. Ja, ik denk dat het gewoon een heel sterk medium is om te gebruiken. En Pieters heeft geluk. Hij kon zijn zoon, die op de kunstacademie zit, inschakelen om een mooi filmpje te maken. In de zomervakantie toen kwam het eigenlijk aan bod dat na de zomer er een personeelstekort dreigt te zijn. Dus ja, toen was het eigenlijk een hele logische stap dat ik met mijn camera kon gaan oefenen. Het restaurant heeft zomers 40 mensen in dienst, waarvan slechts 8 met een vast contract. Van de vakantiekrachten houdt een groot deel er na de zomer mee op. En dus moet Pieters constant op zoek naar nieuwe mensen. We hebben vroeger ook op scholen leuke posters gemaakt. De mensen die hier werken ook gevraagd om in hun vriendenkring mensen hierheen te trekken. En we doen er heel veel aan. Het meest gebaat zijn de ondernemers met geschoolde krachten die langere tijd in de horeca blijven werken. Maar ook op mbo-school Scalda merken ze dat de animo voor het vak afneemt. Scholen en bedrijven werken samen hard om het tijd te keren. Als het bedrijfsleven aangeeft van wij hebben eigenlijk wel behoefte aan een traject waarin we studenten in dienst kunnen nemen. Dus als werknemer op de vloer hebben, waarin ze 1 dag naar school gaan. Ja, dan luisteren we ernaar en proberen dat zo goed mogelijk op te pakken. Dit jaar konden studenten zich voor het eerst aanmelden voor een BBL-opleiding. Dat betekent 1 dag naar school en 4 dagen werken. Deze manier van leren bevalt de 19-jarige Nienke Kaashoek ontzettend. Ik zit niet graag 5 dagen per week in een schoolbank, nee. Ik leer het liever niet uit een boek, dus ik zit liever gewoon, ik werk liever gewoon uit de praktijk. Het hart van Nienke ligt in de horeca, maar ze snapt ook dat andere jongeren de arbeidsomstandigheden in de horeca niet zien zitten. Als je een bedrijf hebt, bijvoorbeeld een hele grote keten die hier in Nederland zit bijvoorbeeld. Ja, als daar de werkomstandigheden niet goed zijn, ja, dan begrijp ik ook wel dat je daar niet blijft. Er zijn ondernemers die geven aan, wij zorgen ervoor dat onze werknemers ook regelmatig een weekend vrij zijn. Of een half weekend vrij zijn. Of een week vakantie in de zomer kunnen opnemen. En dat vind ik eigenlijk ook creatief nadenken over hoe je ervoor kan zorgen dat je je personeel zo goed mogelijk ten eerste binnenkrijgt en ten tweede vasthoudt. En om dat te bereiken hebben ondernemers, opleidingen en het kenniscentrum Kusttoerisme Zeeland het Hospitality Pact opgezet. Speerpunten daarin: een faire beloning, de werkdruk verlagen en flexibele werktijden waarbij rekening wordt gehouden met de gezinssituatie. Na het overwegend zonnige weekend viel er vandaag weer wat regen en motregen. Morgen, dat begint eigenlijk hetzelfde, ook overwegend bewolkt met kans op een kleine bui. Maar in de middag komen er dan meer opklaringen. Dan naar onze site. Daar lees je meer over de Beverlandse gemeente die 300 noodwoningen willen plaatsen vanwege de krapte op de huizenmarkt. En daarvan moet de helft al binnen een jaar klaar zijn. Meer daarover dus op onze site. Ik wens u voor nu nog een hele fijne maandagavond en tot morgen.